Hallo. Welkom terug Bij Dit is geen podcast. seizoen 3. 3 alweer. 3. We waren er even tussenuit. We hadden even een pauze. Een break. Een breaky. Om even goed na te denken over het leven. En spannende dingen te plannen waar jullie binnenkort meer over horen. Nogmaals, 2025. Kijken op de socials van Losbox Media. Maar het wordt wel heel cool. Mijn muts staat niet helemaal goed. Oké. Maar ja, we zijn weer terug. Waar zijn we vandaag, Joël? Ja, kom, we gaan het gewoon even zo filmen. Ja, we filmen vandaag hier. Het is de schaatsbaan. Wow. Kijk, iedereen is lekker. Oh, ik ga naar achter. Oh. Iedereen is lekker aan het schaatsen en aan het doen. Het is behoorlijk glad hier. Ja, hij is echt net schoongemaakt. En we gaan dus podcasten Al schaatsen. en schaatsen tegelijkertijd. Nou, dat kan natuurlijk niet. En daarom is het natuurlijk, dit is geen podcast. Schaatskast. Dus zo gaan we het doen. Ja, hij is echt goed glad vandaag. Maar ja, welkom terug bij Dit is geen podcast. De podcast die geen podcast is. Vandaag op het ijs. Dus ik vrees een beetje voor mijn GoPro vandaag. Maar dat maakt niet uit. Ja. Dus dat. We gaan gewoon een beetje schaatsen, een beetje praten. Wat is Joël nu? Daar is hij. Dus ja, dat. Joël. Ja, ik hoor jou echt gewoon niet. Jij kan ons wel monitoren, dat is wel handig. Ik hoor jou constant, maar jij mij natuurlijk nee. niet. Je moet even wat harder praten, want soms hoor ik u niet zo goed. Ja, maar dan denk ik dat ik schreeuw. Ik wil niet schreeuwen. Ja. Ja. Oh, maar wat een jaar was dit, hè? Wat een jaar. Ja, we hebben net natuurlijk al een klein beetje gepraat. Mhm. Dus laten we daar gewoon even nu naartoe knippen zo. Waar zijn wij, Joël? Of hebben we dit al verteld? Ja, dit hebben we al verteld. Oh, dit hebben we al verteld. In de intro. We Kijk, zijn, ze zijn nu dat ze ding zijn, aan. ze zijn aan het poetsen. Oh, wacht eens. 2 camera's sterren. Loopt echt. Ik kan niet zoomen, maar ze zijn nu de baan aan het poetsen. En dat is omdat Hij komt voorbij. dan blijft hij glad. Of zo. Dan blijft hij glad. Ja, hij moet wel glad blijven. Ja, ik zeg ja, dan blijft hij wel glad. Anders dan wordt het schaatsen zeg maar ganz moeilijk. Of niet dan? Ja. Oh, daar ging een kind echt goed hard onderuit. Maar even wachten tot de machine helemaal van het ijs is. Oh, dan kunnen we Wat zo we kunnen. weer, het is ook nog koud. Ik heb mijn camera hier. Oké. Nou, doe je cameratas even dicht houden. Oh, hij is wel goed glad nu hoor. Potje dorie. Deze hebben we natuurlijk ook nog altijd. Ik hoor jou nog. Ik hoor jou nog prima. Volgens mij Joe. is het nu gelodderd. Hij is echt wel flink glad hoor. Oh ja, dit is wel, Hij is echt flink glad. dit is wel mooi. Fijn. Oh, het is ook daadwerkelijk gladder nou. Het is echt poepglad. Komt hier spekglad. Oh. Ik vind dit helemaal niet leuk hoe glad hij nu is, Joël. Ik ben helemaal niet zo goed in schaatsen. Nee? Nee. Ja, net zei je, ja man, ik ben zo goed. Ja, dat zei je ook weer niet, maar je was echt zo van, Ja, maar het is echt 3 jaar geleden dat ik geschaatst heb, man. ja? Wie filmen we eigenlijk? Filmen we elkaar of filmen we Ik onszelf? weet niet, ik film mezelf. Oké, dan film ik ook mezelf. Dit is Oh. wel echt niet mijn hoek. Hoe komen we bij die Ja, ik kleine heb het baan? toevallig wel vorige week nog Oh, gedaan. ze zijn die kleine baan nu aan het poetsen. Potverdorie. Nou, dan doen we hier even een paar rondjes. Ja, is goed. Nou, dan gaan we gewoon beginnen. Ja. Joël, deze aflevering is opgenomen op 31 december 2024. Zo, Ik ja, heb geen horloge om. het is... Klopt. Nou, over 4 minuten is het nog 12 uur tot het einde. Potverdorie, wat gaat het snel, hè? Potverdikkie. Dit jaar is wel echt letterlijk voorbij gevlogen, vind ik. Gevlogen. Maar echt, Oh, er zijn mensen wel aan het trainen op de trainingsbaan, volgens mij. heb jij ook altijd het idee, als dadelijk weer 1 januari is, dat je weer helemaal opnieuw begint? Als een Dat soort niet per se. grote reset. The Great Reset. Dat je dan weer, zeg maar, helemaal opnieuw begint. Dat heb ik niet per se, maar... Zo van, dan doe je alles weer opnieuw, zeg maar. Het is niet echt alsof je verder gaat, maar echt alsof je opnieuw begint. Nou ja, de kalender begint opnieuw, maar... Ja, dat bedoel ik. Oh, wacht, ik heb geen handschoen aan. Oeps. Ik ben heel eventjes gewoon rustig wat aan het doen wat niet mag. Ja, blijkbaar moet je handschoenen aan. Ja, dat moet. Gewoon eigenlijk ook niet weten. Anders schaats je je vingers eraf, man. Je mag je vingers er natuurlijk niet afschaatsen.
Want die machine is niet gemaakt om vingers op te rapen. Oh, maar dit is, Oh, echt, wiens idee was dit? het is wel echt goed glad. Maar daar heb je ook wel nodig van ijs. Zo. Oh, dat stond op camera. Top! Wauw. Ik wil een soort valcounter, zo ping! Ping. Nu staat hij Nou. op een half. De vorige keer ben ik niet gevallen, dus ik wil eigenlijk wel zo, Ik ben ook nog niet gevallen, ook nog niet in onze zo trainingsrondjes. houden. Oké, maar ik maak ook van die kleine stapjes, dus dat is ook minder. Maar hij is echt Risky. flink glad hoor. Ja, Hij is echt goed glad. Maar oké, Joël, heb jij goede voornemens dit jaar? goede voornemens. Ja, ik ben toch best wel dik aan het worden. Ja, echt. Dus ik wil wel weer gewoon door met mijn, nou ja, bij Healthy onze lifestyle? vrienden is het zo dat ik doe aan de healthy lifestyle. Healthy lifestyle. Dus ik ben maar je- probeerde een beetje gezond te leven. Nou is dat een beetje, nou niet mislukt, maar het blijft gewoon moeilijk, zeg maar. Dus, maar ik wil het wel weer gaan oppakken. Eten is gewoon lekker. Eten is zeker lekker, maar kijk, maar dat moet je ook gewoon blijven doen, zeg maar. Hè. Ik kan er ook Niet van ophouden met afblijven. eten, je kinderen. Maar het is meer, ik Ging wil je nou gewoon bijna? meer gaan sporten. Wow. Ik word hier even links, rechts ingehaald door alles en iedereen. Wat zei u? Dat ik even echt gewoon links, rechts word ingehaald door iedereen. Ja man, hier is ook druk man. Ja, het is hier Hier best. is gewoon iedereen. En we zijn terug. Ja, daar hadden we het net over. Maar ja, Oh. Dat viel je weer even. ik gleed even weg. Nee, maar jij hebt dus een beetje als goede voornemens om een beetje af te vallen, Joel. Ja, nou dat niet. Maar gewoon eventjes normaal te doen. Maar ik ben ook een puber. En eigenlijk hoort het wel een beetje bij. Puberfood. Maar jullie noemen mij gewoon de hele tijd dik. Nee, Nee, dat is het. dat is Nou een ja. bijnaam. Net zoals dat jij mij altijd dik noemt. Maar ik ben ook gewoon dik. Nou ja. Maar jij dan? Heb jij nog goede voornemens? Nou ja, ik ga natuurlijk begin volgend jaar eigenlijk mijn opleiding afronden. Oh ja. En daarna ga ik een Maar eigenlijk ben je tussenjaar- nu al mediavormgever, toch? Technisch gezien wel, ja. Dus je bent al Maar afgestudeerd. nog- Nou, nog nog niet afgestudeerd, maar Ik heb je mijn hebt het examen onderdeel gehaald. al afgerond. Ja. Ja. Alleen nog een diplomaatje en een stage dus. Ja. Oké, nice. En dan wil ik eigenlijk gewoon een beetje gaan, Wat ga je doen? ja, niet zoveel. Oh, Voor het eerst in 20 jaar hoef ik dan niet maandag tot en met vrijdag naar school. ja, dat lijkt me wel raar. Ja, daar ben ik ook een beetje bang voor. Want dat had ik zeg maar toen ook, toen ik klaar was met mijn examens. Toen zat ik letterlijk van mei tot augustus, september, zat ik ook gewoon thuis. Ja, maar goed, ja. Dat was Kijk, echt de ik had dat met mijn beste examens tijd niet. ooit. Want ik had examens tijdens corona. Ja. Dus, nou ja, de corona-examens Dus waren jij had natuurlijk een net wat andere anders. era. Ik Ja. mocht gewoon niet naar buiten toen. Dat is ook weer zo. Maar dus een tussenjaartje wordt het. Ja, het wordt een tussenjaartje. En dan gewoon lekker veel werken. Lekker veel werken, lekker veel doen. Beetje reizen. Ja. Ik Ik wil wel mee als je gaat rijden. wil even naar Berlijn een keertje. Ik ga met mijn mams naar Venetië. Dat is een beetje het idee. Dat mam Ja. en ik een weekje naar Venetië gaan en daar zo heel romantisch in zo'n gondel. Oh, leuk. Terwijl er zo'n man zo... When the moon hits the sky like a big Ga je pizza dan- pie, that's Ga je dan ook glorious. in zo'n bootje en dat zo'n Dat zeg ik letterlijk net. zo'n Italiaan met zo'n hoedje jullie gaat roeien? Ja, dat zeg ik net. Oh, ja, maar ik hoor jou echt slecht. Oh, Dus ik ben meer mijn eigen podcast aan het doen. Nou, jij zegt af en toe wat. En andersom denk ik. het is een soort solo-kast vandaag. Oh. Wanneer de maan de sterren raakt. Oh, dan moet ik ook weer die shorts gaan editen natuurlijk. Ja. Godverdorie. Krijg ik weer werk erbij. Ja, bochten zijn altijd zo helemaal- Bochten zijn echt vreselijk. Waarom komt iedereen hier naartoe? Zijn ze nu die binnenbaan aan het poetsen of zo? Ik denk het wel. Kijk, één grote massa. Maar wij zijn wel op de snelle baan eigenlijk. Maar zijn wij ook daadwerkelijk zo snel? Ja, we zijn wel aan het inhalen de hele tijd. Dus... We zijn de Max Verstappen onder de schaatsers.
Maar het gaat ook best wel lekker, heb ik het Het idee. gaat best lekker, ja. Ja, hè? Maar dat is als je er eenmaal in zit. Dan kan je ook niet meer... Precies. En ik Ja. weet nog, een paar jaar geleden gingen wij ook wel vaker met de FAM gewoon schaatsen. En ik was echt oprecht de enige die dan een beetje kon. De rest was altijd maar een beetje... En vallen de hele tijd. Oeh. Wordt even ingehaald. Maar je moet hier wel echt uitkijken. Niet dat je tegen iemand botst. Kijk, want daar gaan ook weer mensen. Ja, Staat op cam. staat op dood. When the moon hits the sky like a big pizza pie, that's amore. Maar Joël, aangezien het vandaag oudjaar is. Oh ja, oudjaar is het, hè? Ja, deze podcast Oudjaarsdag. is opgenomen op 31 december. Zodat we hem zo vers mogelijk aan jullie kunnen toeschotelen. Wat was nou jouw hoogtepunt van het jaar? Daar was ik dus een beetje aan over nadenken. Maar ik was er meer zo aan denken. Als je één dag van het jaar mocht pakken waar je mocht herbeleven, welke dag zou dat dan zijn? Oeh, dat vind ik een goeie, man. Een Dat dag vind ik een hele van het goeie. jaar. Ik denk dat ik hem wel weet. Pinkpop. Nee. Wel iets met muziek. Travis. De 28e van juni. Travis. Toen gingen we naar Le Fleuil. Inderdaad. En die ochtend had ik eerst nog een introductiedag van mijn school. Dus het was allemaal heel hectisch, zeg maar. En in de avond ging ik... Er komen mensen. In de avond komen dus naar de mensen. In de avond ging ik dus toen naar Travis. En dat was wel heel cool. En gewoon die ervaring. Niet eens om hem live te zien, maar gewoon die shit live horen. En met al die mensen, zeg maar. Is gewoon echt heel leuk. Dus dat vond ik echt wel gaaf. En ik wil gewoon nog steeds terug als ik kan, zeg maar. En dat heeft me ook wel echt achtergekomen dat ik gewoon concerten wel leuk vind. Want het was ook wel echt weer naar een poosje dat ik weer naar een concert ging. Een paar maanden later ging ik weer naar een concert. Naar Yeet. Yeet. Yeet, ik was hem even vergeten. Yeet. Maar dat was wel gewoon oké, zeg maar. Maar ik denk dat nooit meer zoiets als Travis Scott, dat ik dat nog een keer zou gaan meemaken. Maar ja. Nou, nu jij, Ozaya. Welke dag ik nog een keer zou willen herhalen? Ja. Oeh, dat is een goeie, man, want ik had echt veel goede dagen in 2024. Het was een steady jaar, hè? Het was echt wel een steady jaar, ja. Ik weet niet. Ik moet ook echt even denken. Oh, wacht, er komt weer een snelle. Komt er weer een... Ik moet ook echt even denken aan wat ik allemaal gedaan heb dit jaar, hoor. Ik weet niet. kunstbende. Ja, Misschien maar dan wel de voorrondes. Dat we dan winnen, de voorronde, dat je die wil, ja. Ja, die zou ik nog wel eens een De keer finale willen was een meemaken. beetje chaotisch. Inderdaad. Staat ook allemaal op YouTube. Wow! Kijk hem aan. Oh, we beginnen Ja. al bij de film. Het is niet toegestaan met op blauwe kussens te zitten. Oké, Wat zeiden ze? je mag niet op de blauwe kussens zitten. Dus op- Potverdikkie. Dat wou ik nou net gaan doen. Denk je dat ze gaan omroepen, u mag niet filmen? Nou, ik dacht, dat verstond ik dus. Nee, dat, man. dat is letterlijk wat ik verstond. Maar wat is de fout dan met wat wij doen? zijn AVG of zo. Wij zijn gewoon netjes bezig. Oh, daar komt een echte snelle. Oh, daar komt ook nog. Daar dus komt een even echte sneller, snelle. hoor. Die gaat het wel eventjes laten Die zien. gaan even Die gaat wel eventjes laten zien hoe dat moet. hoe het moet. Oh, was dat bijna val Dat 1? was nou even de balans kwijt. Even spannend. Even de balans. Maar dit is echt precies wat ik zei. Wij zijn twee van die ADHD'ers. Wij kunnen niet schaatsen en Nee. praten tegelijkertijd. Oh. Jeetje. Die is ook snel. Ah. Dat vind ik ook, als mensen zo dat voetje zo achterlangs zetten, dat vind ik altijd echt eng. Ik zou het niet durven, hoor. Nee. Ik ga er even bijna onderuit. Ik ben wel heel benieuwd of er iemand gaat vallen vandaag. Ik ben ook... Wow. Oh! Nou, bijna ik. Let op met wat je zegt. Ja. Geloof jij in karma? Ja, wel. Zeker. Oké. Zeker wel. Want ik heb
laatst een soort karma momentje mee gehad. Vertel. Ik, met werk, ik moest eigenlijk de tweede kerstdag werken. En ik dacht, ja, ik kan dat niet afzeggen en niemand kon voor mij werken. Dus ik dacht, ik meld me wel ziek. Dat kan niet anders. Dus van ja, goed verhaal had ik. En opeens werd ik, letterlijk die avond dat ik ziek was gemeld, werd ik daadwerkelijk ziek. Dus Maar wat is dat had dan je dan? toevallig? Is dat karma? Hoe zit dat dan? Want waarom werd je ziek dan? Waarschijnlijk door een voedselvergiftiging. Oei. Want we hadden laatst gegeten met allemaal mensen. En dan gebeurt dat wel eens. Dan krijg je wel eens een voedselvergiftiging. En toen, niet alleen ik was ziek, maar eigenlijk werd iedereen ziek. Dus dat was wel een beetje jammer. Maar ik ben weer oké. Het was ook, zeg maar, zo'n nachtziekte, zeg maar. Dat je echt gewoon Ja, alleen één nacht zo s'nachts ziek compleet bent. kut. En dan overdag dat je een beetje beroerd bent, zeg maar. Maar die dagen moet je ook hebben. Ja, maar had ik weer even nodig, even goed. Ik Sorry. heb echt die wc-pot gekust gewoon. Mooi, mooi. En dat vlak voor 2025. Ja man. Hoe? Ja. Wat is bij jullie een beetje de traditie, wat jullie doen op Oudjaarsdag? Nou, wij doen wel altijd iets heel leuks. Wij doen altijd een nieuwjaarsquiz. Oké. Maar doe je dat dan niet op Nieuwjaarsdag? Nee. Meestal op Oudjaarsavond. Oké. En dan gaan we eigenlijk gewoon het nieuws een beetje samenvatten van dat jaar in quizvorm. Dus kijken wie het beste heeft opgelet en dat soort dingen. Ja. Dus ik was nu bezig met die van mij. Een van de vragen was bijvoorbeeld, hoe heet de nieuwe zangeres van Linkin Park? Of wel dat soort dingen. Gewoon Nou, van die van leuke trivia vraagjes. Hebben jullie tradities met nieuwjaar? Nou, mijn vader gaat altijd een massaproductie aantal maken van oliebollen. Ja. Die is de hele ochtend vaak oliebollen aan het bakken voor de familie. Dus als je zin hebt, kan ik er misschien zo nog even eentje brengen. Of dat we nog eentje gaan eten dadelijk. Oeh. Ja, wij krijgen ook oliebollen. Maar die van Mac, ik weet niet wat hij erin doet, maar ze zijn wel altijd echt heerlijk. Cocaïne. Normaal Mac vind ik dat doet mijn vader cocaïne. niet zo goed is in koken en bakken. Eigenlijk mijn moeder ook niet. Als Nee, het echt wie kookt het meeste bij jou thuis? paps. Nee, als je Laura laat koken, nee, daar komt niks goeds voor. Wat een Maar het is niet naar of je ze dat moeder. ze kan, maar ze heeft er gewoon geen geduld voor. Oké, ja, dat snap ik wel, want koken is ook wel geduldig soms hoor. En ze vinden het ook gewoon niet leuk, zeg maar. Dus vaak kookt Mick gewoon. Weet je wat mij ook een gave plek lijkt wel? Ja, nou, Gewoon in een helikopter. yo, regel dat. Ken jij iemand met een helikopter? Ken jij iemand met een helikopter, Waarom Joël? stopt hij nou? Ik moest even mijn microfoon goed doen. Kind op de grond, kind op de grond, kind op de grond. Hey, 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 Goed op. hey, I don't hang on the hey. Hoe lang ben ik al aan het filmen, joh? Links, rechts, rechts, links. Oké, we doen weer even opnieuw. Hey, hey girl. Welkom terug. Welcome back. Wacht. Heb jij plannen voor 2025? Ja, reizen. Ik denk dat ik die ook wel heb. Ik bedoel, Reizen 2 tot 5 januari zit ik in Londen. in Londen. In Londen. Gaan jullie 3 dagjes maar? Ja, Oké. 3 dagen, 2 nachten. Hup, gaan we naar allemaal coole dingen. Zoals de National History Ik Museum. wil ook wel een keer naar Londen. Ga je volgende keer toch gewoon mee? Ah! Oh. Hey, dit maakt het wel echt handig, man. Ja. Ik ben echt snel uitgekomen. Oh, kut een kind. Ja, met die dingen ga je echt sneller. Maar het ding is, het is gewoon lomp. Je neemt gewoon
makkelijk een vierkante meter in beslag. En met Maar dat doe ik schaven- sowieso al. Ja, niet echt. Ik neem sowieso al een halve vierkante meter. Ja. Hey, kan jij hier voorop gaan zitten? Nee, ik denk dat er dan weer zo dat de woorden wordt omgeroepen. Want ze zijn streng hier, joh. Het verbaast me dat wij nog niet zijn aangesproken om ons... Ja. Joël, kan jij een trucje? Zullen we anders ruilen? Ja, is goed. We Dan ga ik ruilen. even achter het Dan zul je net zien dat ik nu op mijn bek. bek ga. Dit ding kan je uitschuiven, toch? Yo! Yo, wat een de selfie stick. Waar is die nou? Zit die achter me? Oh ja. Ja, ja. Kijk hem gaan dan. Wat een vorm. Wat een vorm. Wat een souplesse. Ja, man. Ja toch. Dit is toch gewoon de leven. Je kan er echt snelheid maken. Zal ik een schaatsrecord neerzetten? Ja, zet een schaatsrecord neer. Daar gaat hij. Kijk hem gaan. Joël Hollander. De snelste schaatser van heel... Ja, de Donderberg. Dit is echt een ding. Normaal ga ik dan ook zo pootje over, zo heet dat dan. Dan kan je nog sneller en efficiënter de bochten door. Daar gaat hij hoor. Oh. Hallo podcastkijkers. Kijk hoe dit nou uit. Deze podcast wordt zo fucking saai voor de audioluisteraars. Ja, sorry voor de podcast, voor de Spotify-luisteraars. Sorry, Ik zou echt naar YouTube gaan. Ja, het is veel leuker om ons... Kan je niet tegenwoordig ook video op Spotify doen? Dat kan, dat kan. Regel die shit, man. Oké. Vanaf nu, dit is geen podcast met video op Spotify. Al moet ik zeggen, ik denk niet dat dit een heel lang seizoen wordt. Omdat binnenkort we nog ook iets speciaals gaan doen met de podcast. Ja, Maar daarover later meer. Nou, al moet ik zeggen, als je gewoon goed als je de stories in de gaten houdt, kan je misschien al een beetje dan bedenken. achterhaal je vrij snel waar we mee bezig zijn. wat het allemaal wordt. Want eigenlijk loopt het project al best wel een poosje. En het En lijkt we nu zijn een eindelijk beetje in de afrondfase om het allemaal... de afgrond in uitvoering. Ja, Maar Joël, heb jij nog interessante verhalen? Want jij gaat ook iets doen toch binnenkort? nou ja, binnenkort niet, maar in de zomer van juli 2025 ga ik naar Zuid-Afrika. Ga ik naar een film maken. Een film. Ja, een documentaire meer over het leven daar. Weet je, ik kom daar ook niet elke dag, dus Ik vind Ja. het wel heel gaaf voor je hoor, dat je dat mag gaan doen. dus ik ga daar even 3 weekjes tussenuit. Het ding is, misschien wel een beetje, als het hier zomer is, is het daar winter. Maar ja, winter daar is gemiddeld 20 graden daar overdag. Dat is gewoon net zoals hier de zomer. Ja, nou ja, eigenlijk wel. Maar Nou. je moet voor de zekerheid wel maar gewoon een jas meenemen, denk ik. Want volgens mij is dat in de avonden het best wel kan afkoelen. Die vriend van mijn vader die op Ibiza woont, of Ja. die in Valencia woont, die zei dat hij met kerstavond ook gewoon 24 graden buiten had gezeten. Jeetje. Ja man. Woe! Maar 2025, ik voel hem helemaal. Ik denk dat het best wel een topjaar kan worden. Net als Joost. Oh nee, Joost gaat niet meer hè. Nu krijgen we klauw. Ja, wat vinden we daarvan? Ja, dat Joost opeens gewoon... We hebben zo'n beetje een hele aflevering Over over hem Joost. besteed. En nu dan zei doet ik, hij opeens ik kan- niemand mee. Ik kan het niet meer doen. Maar snap je zijn keus Jawel, om het toch niet te doen? zeker wel. Want weet je wat er ook achter ligt om het toch niet te doen? Vertel. Ja, ik ben de vraag aan jou. Oh. Ja, het heeft hem gewoon te veel pijn gedaan volgens mij. Ja. Want het was echt maar zijn droom. En die is hem zeg maar Oh, afgepakt. ja, Kan je dat zo zeggen? doorgebroken. Ja. Dus het is gewoon
Ik weet niet of je dat ook nog een keer moet willen dan. Ik denk het niet. Ik denk dat het dan ook meer gewoon... Ja, weet je wel, dan word je toch een beetje gezien als die ene die nog een keer mee mag doen. Ja. En dan weet je ook niet of het nog dan bijzonder is. Maar, dit jaar hebben we dus Cloud. Even een fotootje dat we met Cloud... We zijn wel eens met Cloud op de foto geweest, hè? Ah, we zijn met Cloud op de foto geweest. Even een fotootje van met ons met Cloud. Die was toen op Pinkpop. Nee, wat zeg ik? Op het Bevrijdingsfestival in Roermond. En het verhaal was zo. Volgens mij had Ozaia of zo geregeld dat we behind the scenes bandjes kregen. En die hebben we toen gewoon omgedaan. En toen mochten we achter de konden we schermen. gewoon achter de schermen bij... inderdaad, bij... Ik ga dit ding weer even terugzetten, man. En toen heb ik toen ook een soort... oh, je gaat dat ding wegleggen. En toen Joel. heb ik gewoon allemaal shows van achter de schermen gezien. Ja. Zo cool. Normaal Ja, zie je zeker. allemaal... Eigenlijk moet je Allemaal niet met een al die- rugzak op schaatsen. Grote artiesten. Oké. Vanaf, Dan vang je de klap op. vanaf en ja, de zeg maar, hoofdslag de op achterkant ijs. van het podium, of ja, de voorkant. En dan Dan, gaan we van de achterkant. En ook allemaal opbouwen en zo. Holmes. Ik zal het nou eens aan zeggen. Zeg. Nooit met een rugzak op schaatsen. Heel gevaarlijk. Waarom? Als je valt, dan vangt die rugzak die vangt de klap op je rug op. Ja. En je hoofd slaat door achter op het ijs en zo gaat het doen. Oh. Ja. Er waren gewoon spullen in het. Kluisjes, 50 Oké, ja. En zit er niks waardevols in, kunnen ze gewoon aan de kant zetten. Dat is misschien wel een goede tip. Ja? Zo. Nou, bij de Elfstedentocht doen ze wel vaak met een rugzak. Ik heb nu mijn oortje uit. Oh. Dus nu moeten we weer langs elkaar gaan schaatsen, anders hoor ik je niet. Bij de Elfstedentocht doen ze wel vaak met een rugzakje om schaatsen. Ja, maar daar zit dan drinken in, dat is anders. Ja. Denk ik. Lijkt je dat een keer cool om de Elfstedentocht te rijden? Nou ja, als het nog in onze tijd een keer plaats gaat vinden. Nou, ze zeggen toch dat er een soort ijstijd aankomt. Is dat zo? Zeggen ze dat? Natuurlijk. Door allemaal klimaatverandering. Ik weet niet hoe. Maar op een of andere manier gaan we waarschijnlijk weer terug in een soort ijstijd. Waar het overal weer Ja, maar volgens mij is ijskoud dat ook wordt. een beetje de natuurlijke cyclus. Volgens mij moet Dat je op een ook gegeven wel. moment weer een bepaalde ijstijd hebben. Als je weer... dus dat Ja. dan weer alles bevriest. Joël, heb jij nog dingen te vertellen? Ja, we hebben eigenlijk zo'n lijstje met allemaal onderwerpen. Maar dat lijkt me ook wel leuk als kijkers een vraag in willen sturen of zo. Kunnen we dat regelen? Dat is ook wel lachen, ja. Zo van, Dat is wel leuk. oké, weet je wat we doen? Als jij een vraag hebt die wij moeten bespreken, een diepgaande vraag, stuur dan even een DM met een voice memo of zo een berichtje naar Dit is geen podcast, de Instagram account of TikTok. En dan gaan wij hem voor jullie behandelen. Zullen we dat zo doen? Ja, is goed. En dan gaan we in de volgende afleveringen komen dan op terug. Dus stuur je beste vragen in. Of andere dingen. Even dingen die je kwijt wilt. En dan komen we erop terug. Ja? Ja, Oké. ja Dan mooi. maak hier echt meteen een short van. Zo. Klik, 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 klik. Ja. Wel goed ondertitelen. Ja. Nou, het ding is, ik gebruik te vaak AI ondertiteling. En ik dan ben staat niet daar zo- heel veel spellingsfoutjes in. Ik ben niet zo heel spelling grammatisch aangelegd, dus ik lees daar vaak overheen. Ik heb wel Nederlands gehad, ik ben nog steeds wel Nederlands, Ik maar, heb wel Nederlands gehad. maar ik heb nu ook Nederlands, maar ik let er nooit echt vaak op of zo. Ben wel gewoon geslaagd, dat was Schaatsen. echt jammer. Ik stond eerst echt een 7 en toen moest ik dus een fictiedossier maken en dat telde echt 10 keer mee. En toen ging ik opeens naar een 7,5 of zo, naar een... Was dat ene dossier? Vijf. Ja. Was dat En ene dan week? zeg ik van, nou Joël, wat is dit nou? Nou, ik ben echt een beetje afgeraffeld. En dat was ook nog in mijn examenjaar. Dat zag er echt niet uit, sorry. Dus zorg gewoon goed dat je goed leert. En je documenten gewoon netjes maakt voor, Ja, voor Nederland en zo. En ook voor andere vakken natuurlijk. Heb je ook wel dat je nu sommige vakken mist of zo, omdat je niet meer op de middelbare zit? Dat vond ik altijd wel, vakken die ik mis? ja. Niet per se eigenlijk. Het enige wat ik wel echt kei leuk vond was natuur scheikunde. Ja, dat wou ik ook hebben. Daar doe ik wel echt helemaal niks meer mee. Nee. Dat vond ik eigenlijk ook wel leuk. Dus ik wil eigenlijk nog een keer een natuurkundelesje van meneer Westhoven of zo.
Meneer zo naar mijn Krugel. oude- Meneer Natuurlijk Krugel was echt mijn bestie, man. Ja. Wij gingen altijd over Star Wars praten. Maar ja, filmlessen zijn ook wel leuk hoor. Al vaak merk je Ik dan- heb al 2 jaar geen les meer. Nee. Echt niet? Nee. Dus ja, ik was laatst bij Ozaya op school. En Oh dat ja. is echt een soort office gewoon. Met allemaal bureautjes en iedereen doet zijn dingen gewoon. Maar heb je geen lessen meer zo waar nog dingen uit worden gelegd of zo? Nee, eigenlijk vanaf de derde niet echt meer. Vanaf de derde krijg je gewoon een project en dan moet je dat project maken. Ja, maar je kan bijvoorbeeld wel vragen om feedback of zo. Ja, maar niet meer uitgelegd van oh, dit is hoe InDesign werkt, dit is hoe Illustrator werkt, dat soort dingen. Ja. Dat niet meer. En ook vaak gewoon is het dan gewoon zelf uitzoeken. Ja, klopt. Misschien ook om je een beetje te voorbereiden op een HBO of zo, of op een andere studie. Ja, of hoe het zeg maar, in het echte leven Ja. gaat. Want dan heb je ook niet meer elke dag docenten naast je aan wie je het kan vragen. Nee, precies. Same Ja. kid. Ja, dat snap ik wel. Ja, toch? Oh, say, can you see? Oké, Ja, belangrijke vraag. ja. Album en track van het jaar. Album en track van het jaar. Of mag ook een album op een... Album, Maar is er qua jouw genre een beetje leuke dingen uitgekomen? zeker, zeker. Kijk Album, naar Vrouwtje met Noodzakelijk Verdriet. Was dat dit jaar? Of vorig jaar? nee, volgens mij was dat eind vorig jaar. Of die is begin dit jaar uitgekomen. Oké. Nee, Favo album dit jaar, Chromocopia. Ja, wat? Ja, Wat? Oké. ja, sowieso wel. Maar dat is... Ja, hip-hop is het ook niet echt. Het is een beetje... Experimenteel. Daar is hij weer. Ja, Jij vindt alles experimenteel, weet je wel. ik vind veel experimenteel. Ik heb jou eens een keer Daft Punk laten horen en toen zei je, wauw, dit is wel experimenteel. Ja, man. Maar Chromacopia Ja hoor, van Tyler. vind ik een prima album. Nice. Absoluut. Ja. En Favo Song, ben ik even aan het denken hoor. Of ben je... Ja, singles heb je eigenlijk niet meer zo vaak, hè? Nee, Het zijn vaak albums die droppen, geen singles. ja, ik maar vind ook als je ook kijkt van een album of zo, echt... Dit is echt... van kleine bandjes vind ik Moth Kids van South Arcade wel heel gaaf. Vind ik wel een topnummer. Oh, mijn been begint pijn te doen, ouwe. Oké, we doen nog 1 rondje. Nog één rondje, Ja. finale rondje. Nou, moet ik zeggen, de nieuwe track van Keycult. Love and Other Lies, ja hoor. Die mag er ook wel wezen. Hè? Zeker, luister die vooral. Esso naar Keycult. De band. Esso naar Q-Cult, we hebben ze gesproken op, bij Kunstbende toen. Die op een of andere manier niet hebben gewonnen. Ik Ja. denk dat de winst gestolen is, jongens. Ik denk dat Kunstbende 2024 Dat is corrupt. was corrupt. You heard it here first, folks. Het was rigged! Het was allemaal gerigged vanaf het begin. Het is allemaal sterker gezet. Nou ja, dat weten we natuurlijk niet, maar... Het was echt dat we dachten even van... Ja, dit is trouwens ook weer de eerste podcast na Kunstbende. Na Kunstbende, ja. Nou, we hebben niet gewonnen. Dat is niet waar. We hebben een aflevering opgenomen na Kunstbende. Die is gewoon nooit uitgekomen. Ja, dat klopt trouwens. Ja. Met, oh ja, helemaal vergeten. Ja, oké, we waren van plan om een nieuw seizoen op te nemen. En toen dachten we van nee, dit is het niet. Dat wist Nou ik ja, niet. er was meer Ozaya, was gewoon de hele tijd... Ik heb geen zin om te editen. Ik heb geen Ja, zin maar in. die Oh, aflevering was ook gewoon poep, man. ja, oké. Wie hadden we daar te gast? Felix. Felix, meneer Van Ballengooi, wethouder van Roermond. Die wil ik zeker nog wel een keer terug hebben. Tuurlijk. Gaan Dat we we hem regelen. dan fatsoenlijk... Ja. Dus ja, dat. Zijn er verder nog belangrijke dingen die we moeten zeggen, Joël? Kanye voor president. Nee, Kanye is nog niet benoemd, hè? Maar ik luister Kanye niet meer heel vaak, man. Ook bijvoorbeeld deze maand stond hij op 4 bij mij. Hij begint te veranderen. Ik weet niet wat het is. Ik heb er geen zin meer in. Nee, sorry. Maar ik moet zeggen, wel album van het jaar, denk ik dan
Vultures Niet 1. Vultures 1 is wel gewoon echt een goed album, vind ik. Wat vind jij dan een album van het jaar? Van JTAG Mafia. I Lay My Life Down For You. Oh, ik dacht misschien GXO van Kendrick, maar GNX. GNX. Sorry. Nee. Ja, is ook wel goed. Maar ik ben heel kritisch, dat zeg ik altijd. En in mijn ogen heeft Peggy het album van het jaar uitgebracht. En daarmee ook het einde, denk ik. Ja, wacht, ik doe nog één rondje, want ik krijg net echt een hele goede vraag in mijn hoofd. Oké. Wat vind je dan van dat Bohemian Rhapsody weer op 1 staat in de top 2000? Oh, mensen zijn zo saai, hè? Is het echt het beste liedje ooit? Maar wat moet volgens jou op nummer 1 staan dan? Op nummer 1. Ja, Oké, fuck iedereen zijn muzieksmaak. Maar op 1... Type Shit. Van Metro Boomin en Future. ja man. Dat je met die het nieuwe jaar in gaat. Of Like That. Ja, maar toch ben ik altijd wel benieuwd hoeveel stemmen Bohemian Rhapsody dan wel heeft elk jaar. Maar ik denk dat het gewoon zo is. Ja, het staat al jaren op nummer 1. We gaan gewoon... Is er wel Want ze doen daar heel geheim over, hè? Over hoeveel tellen. stemmen elk nummer heeft. Nou. Ja, ik weet ook niet hoe ze het doen, hoor. Want ik vraag me wel eens af, weet je wel, hoeveel stemmen heeft nummer 2000? Ja. Hoeveel stemmen moet nummer 2000 hebben om dan nummer 2000 te zijn? Ja. Ah, Maar soms staan er ook wel leuke liedjes in die ik leuk vond. Maar, er stond niet heel veel hip-hop in dit jaar, of wel? nee, maar wel Frank Ocean bijvoorbeeld. En, maar, ja. Maar dat snap ik niet, want onder jongeren... Oh, zij gaan naar de zijkant. Ik ga even een beetje naar de zijkant. Onder jongeren is hip-hop volgens mij wel echt het meest beluisterde genre. Volgens maar jongeren dat vind je stond, wel nergens terug. Volgens jongeren stond bankzitters op 1, hè? Ja. What the fuck? En Eminem. Ah ja, en Eminem. Dat vind ik ook wel goed. Dat vind ik... Nee, Eminem snap ik ook niet, man. Nee? Bro is wit. Nee. En met die zin vind ik het een mooie afsluiter. Kom even langs je. Zo, we're back. We zijn terug. Elke zaterdag of zondag. Dat was toch zondag? Ja. Elke zondag 12, nee niet elke zondag. Om de zondag. Om de zondag 12 uur, nieuwe aflevering voor jouw deur. Kan je luisteren, kan je liken. Het is bij deze voor de eerste keer dit seizoen en technisch gezien voor de eerste keer dit jaar. Dankjewel voor het kijken, dankjewel voor het luisteren, dankjewel voor het aanhoren van ons gezeik. En dan... Tot de volgende keer. Houdoe. Houdoe! En dan moet je even aflopen. Ja, hoe gaan we afschaatsen? Ik ga wel die kant op. Ja, ik ga dit. Doei!